wel even in vertrouwen tot de kijker zeggen. Ik heb ik bedoel, je moet bewondering voor me hebben, want ik heb al zo verschrikkelijk de tyfering. Nou, ik bedoel, dat kon ik zelfs met geen pampers, althans daar kon ik nog niet aan beginnen. Want god, maar het is mijn eigen stomme pleurenschuld. Echt, ik heb dat koffertje daar laten staan. Ik ben weggelopen. En ik heb het niet op, ja, dat kan ik alleen mezelf verwijten. Maar ik heb wel ontzettende tyfus van dames en heren leden van de VPRO, ja. Ja, voor die tyfusfilm over Mijn leven als Deelder. Pleurt erop, joh. Godverdomme, ja, ja, het is wel een catharsis, zeg. Maar daarom zeg ik, kijk, keer nooit terug op de schreden die u ooit heeft gezet. Zeker niet in de Echo Road, het is gebleken. En ik heb het over die rozen die alles jatten. En die doen lalalala, dat is gewoon naar buiten. En dat gebeurt. Achter je rug. Dat gebeurt. Lalalala, die rozen hebben een koffertje mee. Lalalala, hè? Ja. Oh, zij de plaats vervloekt tot in het einde der tijden. Hij heeft een twijfelachtige figuur die ook nog tegen mij opliep. Min of meer. Kijk, dat zal het geweest zijn. Ja, die heeft daar gelopen. Ja, nou ja, het is te hopen dat die... Dat het iemand was wiens droom is uitgekomen. Dat, weet je wel, maar dat denk ik niet. Dat zou mooi zijn. Ik heb er wel eens van gedroomd dat ik ergens liep op straat, wat ligt daar, platen. Ja, doet niks, weet je wel. Het zal maar niks zijn, maar toch even kijken. Echt waar, bij je jongen, de ene naar de andere kwam. Ja, het was een droom. Maar ja, stel je nou voor dat die gozer dat ook wel eens gedroomd heeft. En dan loopt hij daar en dan ziet hij het koffertje en dan doet hij het koffertje open en dan denk ik, shit, te gek. Ja, dan zou ik me de vreugde kunnen voorstellen van die rozen, weet je, dat wel. En dat, ja, ik weet dat het niet zo is, maar dat zou mooi zijn als dat oké, dat zou het een het ander opheffen. Als er een plaat opduikt, een 10-inch van Leo Parker bijvoorbeeld, nou... Dan kan je ervan uit. En van Willy Rodriguez ook, zit er ook een bij. Ja, die had ik nog nooit. Ja, weet je wel, als dat soort dingen, dat zijn. Ja. Dan kan je er donder op zeggen dat dat mijn platen zijn. Ja. Oh ja, die Parker ook, joh. Godverdomme. Al die eerste LP'tjes waren allemaal die kleintjes op. Zo, en die zijn nog in topconditie, man. Ah ja, daarom, joh. Ik wil er niet meer aan denken, want ik denk, oh, en die heb ik er ook nog bij gedaan. Want ik denk, leuk voor Chris, ja. Krijgt hij de tyfus, die Chris Barber met zijn big band. Maar het is mijn eigen stomme pleurenschuld. Ja. En zo, het lijkt me zo wel genoeg, ja?